Er worden in Nederland maatregels naam om de ziekte tongblier en klauwzeer, ook wel MKZ neemt, voor te komen. Zij is de veemerk in Ljouwen het als krost. MKZ, een woord dat alle alarmbellen rinkelje lid. En ook de beste dokter waarom tinken docht on 2001 doet Ie en Anjem zwier troffen waren. Het was een hele grote impact. Het waren 2 hele lange, zware weken van mijn leven. Heel intens, 24 uur per dag. Heel veel mensen leren kennen, heel veel erge dingen gezien. Dingen gezien waarvan ik altijd gezegd heb, dat moet anders, dit moet nooit weer. Zeg maar gerust een hele intense periode. Het was een hele zware periode voor de mensen die uiteindelijk geruimd zijn, die hun vee verloren zijn. Maar het was een even zozeer zware periode voor de mensen die aan de rand van het crisisgebied woonden. Die dus wel in een verbodgebied woonden, maar waar uiteindelijk zelf geen ruimingen zijn plaatsgevonden. In Brandenburg in Duitsland binnen wetterbuffels besmet rekken met de ziekte. Er binnen op dit stuit nog geen aanwijzingen voor een uitbraak in Nederland. Maar alert wezen is wichtig. Je mag je daar wel een klein beetje zorgen over maken dat het natuurlijk wel weer hier kan komen. Het is heel dichtbij. Dus we moeten onze ogen open houden. Een van de dingen van 24 jaar terug waar we ons natuurlijk mateloos aan gestoord hebben, is dat alle dieren die we in die tijd gevaccineerd hebben om het virus te stoppen, dat die dieren uiteindelijk ook geruimd moesten worden en zeg maar weggegooid moesten worden, gedumpt. We hebben afgesproken dat we dat niet weer zouden doen. Dat staat ook in het draaiboek en het doel is om die dieren gewoon te laten leven en er is ook niks mis met gevaccineerde dieren.